Er was in zijn huis een heel doodgewoon huis. En in dat huis woont een stokoude vrouw. En dat huis stond in een bos, in een stikdonker bos, waar je 's winters bevriest van de kou. Maar wie in de maneschijn komt daaraan op zijn pantoffeltjes? Wie komt daaraan geslopen? Het is de wolf uit het bos en die loopt zomaar los. En die vreet oma op met huid en haar. Wat zeg je me daar? Toen ging hij slapen in oma's bed. En om 7 uur in de morgen, daar kwam Roodkapje aan. Hey oma, hey oma, hey oma, wat is wakker, ik heb koekjes van de bakker. Hey oma, je mag je wel eens laten scheren. Je hebt een baard van 7 weken lang, ja nu word ik heuselijk bang. Maar dat is mijn oma niet, het is de wol zoals je ziet. Snij open die buik, lieve oma, kruip eruit. En ze leefde nog lang en